Goeie. Heel zorgvuldig gingen ze er van tevoren geen tamtam maken, maar in één waren er maar een nieuw soort raketsysteem bij Breeslandiek op de Oosterdijk sketten. Leur in de auto zeggen reekwolk efter een strieënwal omhoog gingen en bootjemeesken zeggen een soort ijzer in IJsselmar ploffen. 16 keer waren er sketten. Oorlog op het plak, waar dat zowel bij het begin van de Duitse bezetting als bij de bevrijding daarvan het zwist en het langst vochten is. En nou weten de Russen al wat er achter die wal zit. De kwakkersazers haar eerste droonsdel verzels. Er waren vreemd genoeg naar binnen sketten, naar de IJsselmar. Wat een idioot idee om op IJsselmar te zitten. Nou ja, Defensie had zich nog verzeld van alle lui die het altijd maar crimineren over het milieu en die door het net meer op uw hele gevraagd verneemde waadzee te zitten. Dus dan die installatie bedraaien en op die IJsselmar zitten. En misschien leidt die Russische onderzeeër daar ik al. Oh nee, die kon dan net door de sluis van Quantum. Orenbootjes kennen dat wel. Op IJsselmar zielen of varen met dit ware soort boten. En de viskers en de varen beroepskippers. Dus ze moesten er een grut stik maar vrij meidje van boten en oorspul oorskoelden net zitten. En wat zitten ze dan naar Auren? Oh, gelukkig, alle 16 skatten ben netjes in dat gebied te landen kan. Ja, stel je voor dat straks net het geval was wie, dan weer er dus helemaal niet zien kajuutjachtjes ketten. Boppen dat, ze moeten in de oorlog dat stuk IJsselmar wel vrijhouden verzeld, want in de 2 dagen, zo lang wordt het om 16 keer te zitten, nu mag er 2 keer een bootje voortstuurd worden uit dat zogenaamde Roosgebied. En dat moet dan over de marifoon, want er kan geen politiebootje bij lezen, want stel die worden dan ze der wijsketten. Reekwolken op de Oosterdijk. Een kwak ijzer in de IJsselmar, dat wordt er net weer uithellen. Skrek in auto's en bootjes. Niemand die er wat van wist. Ja, de gemeente. Maar die had voor dit evenement geen vergunning al jong. Enkel zijn ze, jim als de feestje, maar het de meesten maar vertellen. En als de feestje dat dien hier, dan wie het net er ook hier.